Dit is speciaal geregeld het rijden. Wat is dat? Hey Frans, hoe was het? Hey, Meetzuur, kom hier. Frans, kom eens even naar voren, dan heb ik het voor die voren gedragen vanavond. Ah, nog meer, maar dat komt wel goed. Het volgende nummer. Wat ik gewoon jongens, wat ik gewoon. En dan nu een paar echte toppers. Dames en heren. En het was niet ding dat je te weinig gekregen hebt. Dan krijgen we het volgende. See
Wat hij ook geleerd? Altijd blijven lachen. Yes.